Ik weet zeker dat wij een elftal hebben wat het Fortuna heel lastig kan maken. Ik denk dat Fortuna dat ook weet, anders waren ze niet zo al 2 wedstrijden bij ons komen kijken en zich zo goed voorbereiden. De club kijkt hier naar uit. Ze hebben natuurlijk tegen Cambuur en tegen RKC 2 keer achter elkaar gewonnen, dus gestund. Dus ja, daar gaan ze nu ook al, niet van uit, maar daar hopen ze nu ook wel op. Dus ja, dat voel je wel. Tweede divisie, je vraagt hoe doet hij het? 11e plaats op het 3e niveau is dat dan, hè? De tweede divisie. Rijnsburgse Boys, waar Rode tegen speelt, ze koploper in dezelfde competitie. Is het nou leuk eigenlijk voor profs om dit soort wedstrijden te spelen op amateurvelden? Ja, dat wisselt. Ja, hoe dat afloopt. Nou, nee, ik had het daar met Reginald over. Wij vonden dat leuk. Ja. Ook al won je hem dan met penalties of 1-0, dan kon hem nog altijd zeggen zo. Die weten ook weer waar ze staan. Ja, op het nummer gezet. Maar dat was de charme ook van de KNVB-beker. Ja. Maar tegenwoordig krijg ik vaak het idee dat heel veel clubs dat meer als een belasting zien die ze liever niet hebben. Ze zien daar de uitdaging te weinig van. Ja. Hoe is dat als je, ik bedoel in jullie geval, hè? Het gaat goed in de competitie, dat wil je vasthouden. Is het dan een prettige tussenkomst of is het een lastige beker, die bekerwedstrijd dan? Nou, ik vind elke wedstrijd die komt is lekker. Ja. Hoe meer wedstrijden je speelt, hoe minder zeg maar in trainingsarbeid die jongens hoeven te... Kijk, uiteindelijk die wedstrijd blijft je grootste prikkel en je uitdaging. En volgens mij ben je voetballer geworden om alle wedstrijden te winnen. En of dat nou in tussendoor een wedstrijdje vriendschappelijk is omdat je een break hebt. Die hebben we natuurlijk ook over 2 weken weer. Ja, we hebben laatst tegen Top Os gespeeld. Het gaat maar om 1 ding, ook winnen. En dat is zo'n bekerwedstrijd helemaal. Ja. Dus het zou mooi zijn als je, zeker als Helmond gewoon heel ver kan komen. Telstar is voor jullie het programma donderdag, geloof ik. Ja, donderdagavond, ja. Ja. Dat is natuurlijk een vrij lastige loting, hè, gezien de eerste ronde. Dat je ook, maar goed, beker is altijd lastig. Ja. Ik heb het met Feyenoord meegemaakt als speler bij PSV. En dacht je, nou goed, dan gaan we daarin, die winnen we even. Maar dat is wat Marie zegt. Dat soort penalties. Je moet doen wat je wil, maar als je dan toch naar Telstar moet, en dan kun je ook maar je best doen, of niet? Dat lijkt me een goed idee. Nee, maar weet je, als je het ziet als een noodzakelijk kwade, vermoed je. Dat is leuk als je 10 minuten moet rijden. Maar als je daar 2,5 uur naartoe moet rijden, dan kun je ook zeggen... Nou, weet je wat? We zijn nu toch hier. Ja, precies. Ja. Dat we nu even de volgende ronde halen. Wat verwacht het orakel? Hoeveel gaan er door van de 4? Ja, de treffers, dat zijn van die wedstrijden. Kunstgras, denk ik. Ja, dat ziet er wel uit. Publiek komt op het hek. Lekker slap beginnen. Hè? Eerst een paar duels verliezen. En dan denk je in één keer, shit, we staan met 2-0 achter. Nou ja, MVV moeilijk tegen Den Bosch, denk ik. Ook niet onverslaanbaar. We hebben tegen VVV gezien. Ja, Roda een beetje, dat zijn we die... Ik denk angstgegnerachtige dingen. 50% scorers, denk ik. Ja. Het zou een afgang zijn als je bij de amateurclubs uitverliest. En dat moet je dus gevolg, altijd voorkomen.